Brandwachtcommandant Stapel, je komt krijgt bij de Bronwaai. Is het onder controle op dit stuit? Ja, op dit moment is het onder controle. De brand heeft gewoed achter in de schuur. Nou, die schuur die moet afverloren beschouwd worden, maar het tussengedeelte en de woning die hebben we kunnen redden. Hoe is het ontstaan? Ik heb geen idee. In het achterste gedeelte daar waren gasten. Die zijn, vanmorgen zijn die vertrokken. En in dat gedeelte is het, in het achtergedeelte is het in ieder geval ontstaan. Want het is een bed en brochtje, maar appartementen? Ja, er zitten wat appartementen in en wat u zegt, bed en brochtje. Er wie nek een heel soort mensen bij, zeg ik. Familieleden, bewenners, die de hele tijd heen en weer draven. Wie dat nog lastig van je? Nee, eigenlijk niet. Kijk, die mensen die zijn goed aan de kant gebleven. Die hebben ons goed ons werk laten doen. Dus eigenlijk hebben we van die mensen weinig last gekregen. Ik zie direct nog een heegwerker van Bolzert en nog een auto voor extra vetter eventueel. Heem die nog nodig hoor? Nee, die hebben in principe hadden we die niet nodig. Maar bij het zijn grote brand, daar komen dat soort voertuigen die komen ook gelijk mee. Maar we hadden voldoende water, dus we hebben de zaak nu teruggestuurd. Ja, dan zit je hier een sleet achter. Ja, we kunnen het zien omdat het nog juist er is. Maar... Ja, nee, er liep een flinke sloot ernaast, dus we hadden eigenlijk voldoende water. Dus de square is helemaal verlenging. Er gongen een heel soort reek oer parkje heen. Schierlijke stoffen, kun je daar wat toe zeggen? Ja, kijk, rook is altijd schadelijk. Maar als u bedoelt bijvoorbeeld asbest en dat soort zaken, nou, die zaten er niet in. Daar hebben we heel goed naar gekeken. Zat er niet in. Nou, het was inderdaad rook. Nog vrij snel onder controle kregen in 2 uur. Ja, maar ja, boerderij brandt heel hard. En dan gaat het heel hard is je op. Dus je kon het controleerd uit bijna laten zijn. Ja, en we hebben het tussengedeelte en het voorhuis hebben kunnen behouden. En dat is wel heel erg belangrijk.